Ja, ik kreeg laatst de beauty box of de glossy box en daar zat de acne killer in. Dat is een soort masker en dat, ja, ik weet niet, er waren verschillende reacties over. De een zei van ja, het is echt heel agressief spul, niet goed voor je gezicht. En de ander zei juist van ja, bij mij werkte die wel fijn. Dus jullie vroegen of ik hem wilde uitproberen op film. En dat ga ik doen. Dus ik heb hem hier bij me. En het schijnt dat hij zwart is, maar dat weet ik niet. Maar ik ga hem nu aanbrengen op mijn gezicht. Maar ik ga eerst even een knot maken. Want het is niet zo lekker als je haar los zit. En ja, dat masker in je haar komt en zo. Het is zo dat ik wel een goed moment heb uitgekozen. Want ik wilde eerder een masker testen. Maar toen had ik geen puistjes. En toen dacht ik van, hé, een acne killer masker moet je eigenlijk gebruiken als je puistjes hebt. En nu heb ik puistjes. Kijk hier. Oh my god. Ik heb ruzie met mijn voorhoofd, jongens. Kijk. Dus daar heb ik puisten. En dat wilde ik jullie even laten zien. En kijk ik of het masker echt effect heeft. Dus ik ga nu openmaken. Ik hoop dat het zo lukt dat ik geen schaar nodig heb. Wow, shit. Het is zwart. Het is gewoon echt zwart. Ik hoorde wel van iemand dat het zwart was, maar kijk dan. Het is echt alsof ik eyeliner op mijn gezicht ga smeren of zo. En ik ga straks de tuin harken met het masker op. Want ik had zoiets van. Het masker moet namelijk 30 minuten intrekken. Dat is echt best wel lang. Ik hoop dat ik niet ga morsen trouwens, want dan wordt mijn moeder best wel boos. Ik zit hier onder het tapijt. Wow, shit. Kijk dan. It's all bad. Het ruikt wel lekker trouwens. Een beetje. Holy shit. Oh my god. Oké, ik heb het masker nu aangebracht. En voor de mensen die graag wilden zien hoe ik eruit zag als Zwarte Piet, denk ik dat het zoiets is. Oh my god. Ik vind het echt raar eruit zien. Het is gewoon. Het lijkt net alsof ik latex op mijn gezicht gesmeerd heb of zo. Teer. Maar dit. Of teer. Ja. Kijk dan. Maar ja, ik heb het dus net op mijn gezicht gesmeerd. Ik voel nog niet echt iets bijzonders of zo. Ik merk wel dat het. Het masker is niet echt. Zeg maar, normaal is het masker is meestal zo'n soort crème die je uitsmeert. En dit is echt een beetje plakkerig. Ik denk, ja, hoe zou je het omschrijven? Het wordt ook heel snel plakkerig. Dus het is net alsof je zeg maar limonadesiroop op je gezicht smeert. Maar dan nog net ietsje dikker. Ja, ik weet niet. Het is niet super lekker, maar ik hoop dat het werkt. En het masker moet dus een half uur intrekken. En daarna kun je hem er aftrekken. Dus dat vind ik op zich wel chill. Want dan hoef je niet helemaal eraf te gaan wassen en zo. Maar je voelt ook wel dat het langzaam een soort lijm wordt. Weet je wel, als je lijm hebt en daarmee zo met je vingers heen en weer gaat. Dan krijg je dat het allemaal aan elkaar gaat kleven. En dat heb je hierbij ook. Eigenlijk smeer ik gewoon lijm op mijn face. Maar ja, ik ga nu even wat anders doen. Hi, hier ben ik weer. Het masker heeft er nu een half uur op gezeten. En het is een peel-off masker. Dat is wat tekens. Zoals je ziet dat je hem eraf kan trekken. Dus ik ben altijd wel fan van dat soort maskers. En oh ja, er werd dus gezegd dat hij heel agressief is en zo. Nou, ik vond het best wel een chill masker. Ik heb helemaal geen pijn gevoeld of prikkend iets of zo. Alleen, ja, is het dus zo'n masker dat je eraf trekt. En daardoor ga je de hele tijd zo rare gezicht trekken. Omdat het dan loslaat, zoals je ziet. Dus dan allemaal duckfaces en zo. Maar ik ga hem er nu afhalen. Dat doet soms wel een beetje pijn, omdat je ook meteen dode huidcellen meetrekt. Dat is op zich wel chill. Het is echt net alsof je zo'n pleister eraf trekt. Kijk dan, het is doorschijnend. Oh, het zit serieus vast aan mijn haar. Dat doet wel pijn. Oké, dat eraf trekken, dat doet echt pijn. Wauw, ik ben echt mooi zo. En op de verpakking staat dat je daarna een vochtinbrengende crème moet gebruiken. Dus dat moet ik soms nog even doen. Oh, dat doet echt pijn. Het is echt net alsof je aan het epileren bent, maar dan over je hele gezicht. Het is echt gewoon. Nee, het voelt alsof je zo'n pleister over je hele gezicht hebt. En dat je die er nu aftrekt. Dus ik heb nagenoeg pijn dat ik dat doe. Mijn oog is gone. Oh my god.
Ik heb serieus een beetje gehuild hier, omdat het zo'n pijn doet. Maar dit is wat eraf komt. Het is een soort, ja, doorschijnend hard iets. En ik zie niet echt... Oh joh, ik zie wel dat hij haren meetrekt. Dan ga ik dus bij mijn wenkbrauw het niet eraf trekken, maar dan ga ik het bij mijn wenkbrauw er wel afwassen. Anders ben ik bang dat ik straks geen wenkbrauwen meer heb. Ik heb wel het idee dat mijn puistjes een beetje uitgedroogd zijn. Dus ik denk wel dat dit een goed masker is. En je kan hem dus gewoon thuis proberen. Het is geen eng masker. Het bijt niet, het brandt niet. Ik krijg geen rode vlek in mijn gezicht. Dus het blijft alleen bij sommige plekken blijft het dus nog vochtig. En dan krijg je dit. Oké, ik ga het er heel even afwassen. Wie rijdt dit? Oké, ik heb mijn masker er nu helemaal afgehaald. En mijn huid voelt op zich wel... ja. Gewoon zacht, niet vet. Maar wel een beetje... nou, niet eens zo heel erg droog. Maar ja, op zich vond ik het een heel fijn masker. Maar ik heb ook het idee dat mijn puistjes minder rood zijn. Alleen zou ik dus wel heel erg uitkijken met je wenkbrauwen. Want ik heb het idee dat mijn masker net ietsje van mijn wenkbrauw heeft meegenomen. Dus ik ben blij dat ik niet doorgetrokken had. Anders had ik nu geen wenkbrauwen meer. Dus ik zou wel heel erg uitkijken bij je wenkbrauwen met een masker. Was dat gewoon af met warm water. En ik eindig met een beetje tonic. Verzachtende tonic. Ja, ik weet niet. Ik vind het gewoon lekker omdat het een beetje een reinigende werking heeft. En ja, ik weet niet waar je het masker kan halen. Ik zou gewoon even op Google acne killer intikken. En ik denk dat je er dan wel komt. Oké. Nou, dit was het masker. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om te zien hoe het masker bij mij werkte. Ik heb dus niet het idee dat het agressief is of wat dan ook. En ik zou zeggen, gewoon lekker opsmeren als je puistjes hebt. Ik vind het een prima masker. Dus dat was het weer. En ik hoop dat jullie het leuk vonden. Als je het leuk vond, laat dan een duimpje achter. Of abonneer. En tot de volgende keer. Doei!